welkom bij vlog 4 op SCC TV. Ken je dat gevoel dat je met een eigenaar aan het praten bent van een prachtige auto en dat je even onder de kap mag kijken? En dat er dan een heel enthousiast verhaal volgt van de man over cilinderinhoud, aantallen cilinders, koppelkleppen. En dat je heel lief staat mee te knikken, maar dat je er geen ene bal van begrijpt. Nou, dat vind ik zonde en daarom ben ik vandaag op weg naar Mervyn Lapré. Een man die Maserati motoren reviseert. En hij gaat ons vandaag laten zien hoe een Maserati motor in elkaar zit. Een klassieke Maserati motor. Ik hoop dat je daar wat van leert en dat je het interessant vindt om naar te kijken. Heel veel plezier. Hey, goedemorgen. Hey Walter, goedemorgen. Nou, welkom in mijn werkplaats. Ik ben Mervyn Lapré, eigenaar van Lapré Classic Sportscars in Deventer. En ik wil jullie vandaag graag iets laten zien. Dat is een Mistral motor, die is binnengekomen. Deze motor die kwam in onderdelen. Die is ooit een keer uit elkaar gehaald en verschillende onderdelen zijn zoek geraakt. Wij proberen hier weer een complete motor van te maken. Een lijn 6 motor zie je. Het is een lijn 6 motor, 4 liter. Die moet ook weer in de auto komen. Dit is een matching number en we proberen deze weer helemaal opnieuw op te bouwen. Deze motor die kwam in onderdelen, maar heel veel onderdelen die missen. De hoofdonderdelen, zoals een krukas, die is er dan wel bij, maar de hoofdlagenkappen bijvoorbeeld niet. Ik zie hier de tapeinden zijn eruit, de cilinderbussen zijn eruit. De cilinderkop is er wel bij, maar die is gescheurd, dus die moeten we gaan lassen. Nou ja, de onderdelen zijn best wel moeilijk te vinden. Wij hebben dan nog een nevenactiviteit, dat is Lapré Classic Parts, waar wij heel veel doen met originele onderdelen. Zoveel mogelijk. Veel onderdelen zijn ook niet meer te krijgen of te vinden, dus die maken we dan ook opnieuw. Wat we hier zien, er zijn een aantal onderdelen die erbij kwamen. Dit is dan de karten. Het vliegwiel zit erbij, maar dat is een nieuwe. Dit is de krukas van de Mistral motor, dat is een 4 liter. Hier is een langere slag. Dat betekent dat deze afstand groter is als van de 3700 en 3500. Dat maakt dan net het verschil in cilinderinhoud. Deze die gaan we dan eerst inmeten. Om te kijken wat het formaat hier is. We gaan hem eerst nog even polijsten om te kijken, want er zit allemaal vliegroest op. Dat moeten we even eraf halen. Dan hebben we een beter beeld van de conditie van de krukas. En mocht hij geslepen moeten worden, dan gaan we hem slijpen. Dan slijpen we hem naar een overmaat en dan monteren we hem af met overmaatse lagers. Nou, dit is het type wat dan eigenlijk aan de krukas gemonteerd zit. En waar de koppeling dan uiteindelijk tegenaan komt. Dus dit deel dat draait dan mee. Hier zie je de tanden aan zitten. Die zijn bedoeld voor je startmotor. Die grijpt dan aan in de tanden. En ik heb nog een startmotor. Die zal ik even bijpakken. Dit is zo'n startmotor. Originele. Magneti Marelli heeft een bakbeest. En hier zie je de tandjes. Dat op het moment dat je start, dan gaat dit naar buiten toe de ronsel. En die grijpt dan aan op het vliegwiel. Kun je nog even laten zien? Dus die zit eigenlijk zo gemonteerd. Op het moment dat je hem start, dan vliegt deze naar boven toe. En die grijpt dan aan in de tanden. Ja. Dan heb je nog een paar uitlaatspruitstukken. Nou ja, dat is van gietijzers, origineel. Je kan ze ook nieuw kopen van RVS. Ik hou liever van gietijzers, dat is echt origineel. En als ze gebroken zijn, kunnen ze altijd nog lassen. Maar deze zijn nog heel erg mooi. Dan hebben we natuurlijk ook nog de klepveren en de kleppen. Nou, daar zal ik even een setje van pakken. Dit zijn de kleppen, die zitten in de cilinderkop. Dit zijn de klepveren en die zorgen ervoor dat op het moment dat de klep wordt bediend door de nokkas, die wordt naar beneden gedrukt in de cilinderkop, zorgen de veren ervoor dat hij weer terugkomt. Wat hebben we dan nog meer? Dan hebben we hier nog een verdeler, ontstekingsverdeler. Nou, dat is een mooi stukje techniek met contactpuntjes erin. Maserati heeft een Twin Spark, dat was voor die tijd al heel vooruitstrevend. En later kwam dat nog terug bij de Alfa Romeo. Maserati had dat al in de jaren 50 en 60. Vandaar dus ook de 2 pootjes eraan. Die zorgen ervoor dat 2 bussies tegelijk een vonk krijgen. Ik heb hier nog een waterkoel. Die kunnen we weer gebruiken. Die gaan we gewoon reviseren. Dat is een lastig item. Die wordt ook niet nieuw gemaakt. In ieder geval niet van dit type. Hier zit een brugstuk bovenop. En er zit een magneetkoppeling hier. Die wordt bediend op het moment dat de thermoswitch van de radiator een aantal graden heeft bereikt. Laat zeggen 78, 80 graden. Dat hij dus eigenlijk moet gaan koelen.
Dan trekt hij de magneet samen en dan neemt hij de fan mee, dus een mechanische fan, die bovenop. Ik weet niet of we er nog eentje hebben liggen toevallig, ja. Die hebben we hier. Nou, dat is een mooi voorbeeld. Deze fan die neemt hij dan mee, die hierop zit, en dan begint hij te koelen. Dus dat is eigenlijk het verhaal achter deze waterpomp. Nou, je ziet het verschil wel, dit is van de 3500 GT. Die wordt permanent aangedreven door een V-snaar. En dit is van de 4 liter Mistral met een magneetkoppeling. Ik heb hier dus een aantal zuigers, dit zijn de originele zuigers. Ook van de Maserati, dit is van de 3700 toevallig. Dit is een 4 liter motor, die heeft wel dezelfde diameter, alleen bij een 4 liter is de slag wat langer. Dan kun je zich voorstellen dat de drijfstang en de zuigers die moeten dus eigenlijk, die horen dus zo in de motor. Nou mis je hier de slinderbussen, dus je moet er even bij bedenken. Maar zo gaan die zuigers dus in de motor. En dat gaat dan met een relatief waanzinnige snelheid op en neer. Gaat het heen en weer, ja. Want zo'n motor draait pakweg 5000 toeren max? Ja, 5.000, 6.000 toeren. Dat is echt wel, hoger moet je ook niet gaan. Ze kunnen wel, het zijn geen racemotoren, eigenlijk wel van origine. In de jaren 50 werden deze motoren gebruikt om mee te racen met de Grand Prix auto's. En zijn later doorontwikkeld voor de straatauto's. Dus wat ik zeg is niet helemaal, maar het zijn eigenlijk wel van origine racemotoren. Inderdaad, maar goed, voor op straat, kijk, ze leveren zo'n ruim 200 pk. Dat is behoorlijk fors voor die tijd. Maar goed, je moet ze niet te hoge toeren willen draaien. Dat is onzin. Ik heb het idee dat hier een beetje zijn voorganger staat. Ja, dit is een 3500 motor. En die kwam eigenlijk eerder. Die heeft een carburateurs. Dat zijn 42 Webers. 42, dat is niet heel standaard geloof ik. Dat is vrij uniek. Uniek zelfs, hè? Uniek. 42ers die zijn bijna niet te vinden. Er zijn de originele carburateurs die op een 3500 GT horen. Die zijn ook alleen maar gebruikt op Maserati 3500 en Morgan. En die vind je gewoon niet meer. Bijna niet meer. Dus als jij een originele GT motor hebt, je hebt niet de carburateurs erbij, ja, dan is het toch lastig zoeken. Dat is ook gewoon niet na te maken? Ja goed, alles is te maken, maar alles tegen welke prijs? Ja, alles is te maken, maar dat is echt extreem duur. 40ers of geknepen 45ers, die kunnen ook. Dat kom je dan nog wel eens tegen. Dan lopen ze ook op. Dat is dan het alternatief. Ja. Maar goed, ik herken ze wel van Ferraris. Een beetje dezelfde carburateurs, maar dat zijn dan dus geen 40ers. Dat zijn geen 40ers, er zijn ook geen 42ers, zeker niet. Dat zijn of 38ers. Je hebt de valstroom carburateurs, of de gewone carburateurs, maar daar past hij niet op. Het is ook een 6-cilinder, dit is een 3700 injectie. Sorry, dit is een 3500 injectie. Dus van een 3500 GTI. Die is gereviseerd. Die man die wensen de motor zoveel mogelijk origineel te houden. Dus ik heb hem ook maar gewoon goed schoongemaakt. En nou ja, de motor is zoals die is. Dus ook prima. Normaliter dan doen we natuurlijk de cilinderkop en de klepdeksels helemaal opnieuw rimpelen. Zoals dat van origine is. Leg eens uit, wat is rimpelen? Rimpellak is eigenlijk de lak die op de klepdeksel zit. En dan zoals daar die op de werkbank ziet, dat is een goed voorbeeld van de 3500 motor. Je ziet iets beter. Die daar staat. Kijk, dan zie je dat het oppervlakte. Je wilt deze? Ja, of die. Dat is ook hetzelfde inderdaad. Kijk, dan zie je het nog beter. Dit is dan de wrinkle finish. Het heeft natuurlijk een mooie rimpelige laag. Ja, zeker, prachtig. Zoals dat dan van origine hoort te zijn. Maar dit rode hoort er dan niet in. Dat heeft er iemand een keer ingekleurd. Ja. Maar goed. Ja, oké, dus dat is niet echt origineel. Nee, dat halen we er wel weer af. Okay. Het is natuurlijk heel makkelijk om een complete motor te reviseren. Uiteraard voor ons ook, nou ja, dan heb je alles compleet. Maar ja goed, het komt steeds vaker voor dat motoren dus incompleet zijn, net zoals versnellingsbakken. En dat geldt niet alleen voor Maserati, maar ook natuurlijk voor de Ferrari motoren, voor Ferraris, Lamborghinis en andere exclusieve auto's, waar gewoon niet heel veel van gemaakt zijn. Onderdelen raken kwijt, nou ja, moeilijk te vinden. En wat ga je dan doen? Nou ja, dan gaan we het maken. We hebben nog veel meer te vertellen, maar dat bewaren we voor de volgende aflevering. Dus ik zeg jongens, tot ziens.